Moeder met Pelt, leuk dat ze kijkt. Welkom. Verkallen u weer met een interessante parkstadter. En weer zo dat u zie. Dat is een man die vanuit de noordelijke streken van Parkstad kunt met veel wijsheid en ervaring. En dat is Frans Schmeets. Frans, van harte welkom. Fijn dat ze met me gaan skallen. Dank u, Frits. Verzet ons erbij, want we gaan veel te bespreken. Ja. Wat wil ze drinken? Nou, toch nog maar eens een karmeliet. Karmeliet? Ja. Loes, hebben we hè? Frans Schmeets, fijn dat ze in ons programma wilt meedoen. Dat is niet meer zo ganz piep, hè? Maar het is iets ergens begos. Een ganse tijd geleden inmiddels al. Was toch die weesje? Ja, mijn weesje, dat is in Merkelbeek. Dat is een zeenplekker. En ik ben een zeenplekker. En ik ben geboren, gans honger in het dorp. Bij de... vlak bij de Kling, tussen de Kling en het patersklooster van de Karmelieten in. Vandaar de Karmeliet. Ja, nu begrepen we het. Zeg, en dat is Merkelbeek best op school gegaan, een lagere school? Ja, dat was wel vreemd, want de meeste kinderen die mij in de buurt, die gingen naar Bronsum, naar de lagere school. Oké. Want dat? Dat was korterbij. En die lui voelden zich eigenlijk Bronsum. Maar mijn pap, dat was zo in de gemeenteraad in Merkelbeek. Of in genootslot dat. En daar wou we hebben van, ik zit in de gemeenteraad. Moesten ook in Merkelbeek naar school. Ja, min of meer een notabele in het dorp. Ja. De schoolmeester moet het zich opgevallen dat ze een niet-skeelke was, want ze is naar middelbare school gegaan. Oh, ja, ik ben vanaf de 4e klas, ik heb de 4e klas nog gemaakt op de lagere school. En toen ben ik naar het gymnasium Sancti Roccardi Dat bedoel ik. gegaan. Ja. En wat was dat? Dat was een Merkelbeek. Oh, dat kent ze die niet voorstellen. gymnasium. Maar daar zaten de paters Karmelieten onder een Merkelbeek. En daar word ik eigenlijk een soort buurjongske van. Maar hoeveel kinderen waren er dan op school? Dat waren alleen maar de eerste en de tweede klas van het gym. En daarna moesten we naar Twente, naar Zanderen. En daar lag een compleet gymnasium van de Karmelieten, een internaat. Maar dat was Merkelbeek, was ook een internaat. En dus daar zaten de kinderen die dan priester wilden werden. En dan, meestal ging dat van toe zoet. En die kinderen van de buurt van, zeg maar van Limburg, die komen dan daarheen, voordat ze naar Zanderen gingen. Oké, want zwaar katholiek natuurlijk, zeker in die tijd. En daar wordt ook, men had ook gedacht dat je wel priester zou willen worden, want dan ben je nog op het seminarie geweest. Of was dat in Twente? Dat begon eigenlijk, nee, dat was ook in Merkelbeek, in het klooster dus, hoe we daar slepen voor ook. En ik kost vanuit mijn slaapkamer, mijn ouderlijk huis leggen. Dat was eigenlijk vlakbij. Ja. En ik kom 3 keer per jaar. Dat was net geen weekend? Nee. En dat tijd, dat was ook al om te wennen aan het leven in zo'n internaat. Maar op een gegeven moment had ze voor zichzelf de afweging gemaakt, ik wil geen priester worden of ik wil niet religieus worden. Ja, na 4 jaar. Maar was dat een soort opstand, een rebellie? Of was dat gewoon nee, liever niet? Ik heb 2 jaar in Merkelbeek gezeten en toen ben ik dus intern gegaan, dus in Zanderen, in Twente. En toen kwam ze 3 keer in het jaar naar heen. Het was een hele reis. Er waren geen autoweg en zo. En we hadden toen nog geen auto heen. We gingen allemaal met treinen.
En dat was met de Pasen, met de Christmas. Met de Pasen, met de Christmas en de grote vakantie. Ja, ja. Waar geen. Ja. Maar wanneer wordt het moment dan dat ze dacht, ik wil wereldlijk blijven, zal ik maar zeggen. Nou, Vergem. Ja, ja. En dat wordt, daar keken ze vanop waarschijnlijk. Ja. Mijn oude die was er eerst helemaal niet mee eens. Maar wie ik toen vertelde dan, ik hou ook een leuke tijd verder, ook een zenderen. Maar op een gegeven ogenblik was eigenlijk een woordenwisseling met de geestelijkheid daar en met mij. Want ik hou nog altijd de beuk met van de bibliotheek van de Paters en Merkelberg. Dat waren ook karmelieten. En ik geloof toen de kleine Fadette van Georges Sand. En dat mocht niet, want dat sting op de... Een of andere zwarte lees. Op een zwarte lees. Ja. En dat mocht ze niet lezen. En daar hebben we toen eigenlijk ruzie over gemaakt, voor zover ik toch ruzie kost maken. Maar. En mijn pap was bibliothecaris in het klooster, dus binnen de bibliotheek. En daar trok zich dat eigenlijk zo aan en zei: we hebben het jou uitgeleend, zegt hij, en nou heb je daar moeilijkheden mee op school. Toen had ik gezegd van, daar kun je beter ophouden. Oké, dus die waren ze er wel met eens. Ja. En dan ging ze naar de kweekschool? Nee, toen nog niet. Toen heb ik eerst nog geprobeerd op Bernardines. Dus ik heb nog een Heerlen op school gezeten. Ging je daar van Merkelbeek naar Heerlen? Nee, van Zenderen naar Heerlen. Oké. Ja, ik heb 2 jaar in Merkelbeek en toen de derde en vierde. Nee, natuurlijk. Ja. Ja. Maar je bent teruggekomen naar Merkelbeek naar me gaan en toen naar Bernardines? Ja, daar nog altijd. Ja. En toen naar Bernardines en... maar dat was een verschil. Ik hou meteen op Bernardines zou ik onvoldoende voor natuurkunde, voor wiskunde. Ja, de B-vakken. De B-vakken. Want er wordt op dat gym, hoe ik gezegd, wordt geen aandacht aan besteed. Ja. Want dat houdt ze niet nodig als waterlaat. Ja. Maar, en dat ging dus niet meer. En toen ben ik daarna, na dat jaar Bernardines, ben ik naar de kweekschool gegaan. Christus Magister in Heerlen. Ook in Heerlen, ja. Ook in Heerlen. En daarna ben je voor de klas... daarna ben ik voor de klas dat is allemaal rempeloos gegaan naar me gaan? Dat ging allemaal prima. Ik heb eerst aan de VK gestaan, op Sint-Jannegebroek. Daar ben ik 1,5 jaar geweest en toen kwam de inspecteur Joosten, was dat nog niet te Heerlen. En die zag van, loop hier af. Leerlingenaantal loopt terug, er zijn te weinig leerlingen. Dan moest hij straks weg. Maar ik ken nu al gewoon, want ik heb ergens een plek vuurdig. En dat was in de Kloomstraat hier in Heerlen. Daar ging een juffrouw die ging met zwangerschapsverlof. De Bergschool? Ja. En dat was een meisjesschool in ieder geval. Ja. En dat was dus zelfs de klas en dat was voorbereidend op de MMS. Kosten de meisjes van daaruit. Dan waren ze ook van uit Voerendaal, uit omliggende gemeentes die door naar school gingen toen ook. Als voorbereiding op naar het MMS. Ja. Daar ben ik 1,5 jaar geweest en in die tijd ben ik toen ook getrouwd. Oké. Ja. Dat meisje, dat was je tegengekomen op dansles of zo? Ja. Maar het woonde schuin tegenover van mij, maar ik kost hem niet. Oké. Ik woonde in Trebeek en ik woonde toen ook in Trebeek, of in Alu, met mij. En ik had een tante die werkte bij Schuink toen nog die. Dat was ook een overtante, dat was een zus van mijn pap. Ja, misschien eens even uitleggen, Schuink wordt toen nog een warenhuis in Heerlen. Ja. Het is nu ook nog Schuink. Ja, precies, maar dat verkopen ze gedangers. Ja. En ik stond op de kweekschool en de vriend van de kweekschool die zag van, je moest met de carnaval toch eens naar de Schouwburg in Heerlen gaan. Die was pas nu, hoe de Schouwburg ook zit, der Schouwburg dus.
En daar zijn 60 altijd jaar, leuke hè. avonden. En de carnavalsvereniging van Schunk, als ze daar iemand kent, dan moest ze zorgen dat ze een kaartje kreeg. Dat ze daar naartoe kent. En ik aan die tante gevraagd. Maar ze had bij dicht tegenover woont een meisje, dat zit bij mij op de afdeling. En dat is het Annemarie. En dat, ja, dan kan ze vragen. Ik weet niet of het er naartoe gaat. En ik toch gevraagd. En ja, dat vond het dan wel leuk. Dan hadden we het compagnie Ja, om ook ja, ja. naar de avond te gaan. En dat was dan bij de carnavalsvereniging van Schunk, die hoest de aquariumpieten. Dat is toch een mooie naam, hè? Ja. Als je het geboel kent, dan is dat is precies een aquarium eigenlijk. We moeten even door, Frans, want we hadden natuurlijk niet zo heel veel tijd. Want ik denk dat had ze ganse leven lang in de school op Mariarade gestangen. Nee, wacht. Dat waren dus 1,5 jaar daar, toen 1,5 jaar in Heerde aan de Klomstraat. En toen kwam ik met de carnaval Piet Boonstra tegen van Mariarade. En Piet, dat was zo'n carnavalist. En hij zei, maar bij mij gaat eind van het schooljaar gaat in de weg, dan gaat de hoofdvak te halen. En daar kunnen we een plaats vrij solliciteren, maar daar werd ze aangenomen. Ja, en zodoende ben ik in Mariarade terechtgekomen. En blijven hangen. En blijven hangen. Ja. Mijn hele leven. Ja, wieveel jaren zijn dat geweest? Bijna 40. Ja. Immer in Mariarade. Is een fijne wijk, Mariarade. Ja, een hele fijne wijk. En daar ben ik dus blijven hangen. In het begin dacht ik altijd van, moesten een hele leven lang voor zo'n klas staan. En ik ga door de 5e en of de 6e, dat verschilde. Altijd in de 2 hoogste groepen. En dat beviel me ontzettend goed. Maar daar had je nooit de ambitie gehad om hoofd te worden of ergens anders te solliciteren of het hoger op te zoeken. Dat wordt ding. Ik heb geprobeerd om hoger op te komen. Ik heb namelijk Nederlands gestudeerd bij de leergangen. En maar in dat tussentijd, wie ik met Nederlands ophield, toen had ik me zo gewend. Het was zo'n fijn school. Ik kost heel goed met de kinderen, de grotere kinderen dan, opzeten. En toen heb ik gezegd van, wat wil ik me allemaal dat onzin op Sint-Jan of op een andere plaats. Ja. Wat wil ik me dat op de hals gaan halen. Ja. Voor die paar 100 gulden waren dat toen der tijd. Was ze er meer had, zou ze ook veel meer zorgen. Ja. Ja, en toen, en daarom ben ik daar gebleven en dat is me heel goed bevallen. Toen had ze dus boven 40 jaar de kinderen van Mariarade van alles geleerd. Wat had die dicht geleerd? Wat had ze in de loop van die jaren aan een wijsheid opgedaan? Ja, heel veel wijsheid, maar dat kent ze niet 1, 2, 3 allemaal gewoon vertellen. Maar onbevangenheid van kinderen, leergierigheid van kinderen. Blijheid van kinderen. Ja. Dat heeft me altijd goed gedaan. Ik heb altijd heel veel met mijn leerlingen gepraat. Ik vond dikker praten met elkaar vond ik dikker belangrijker als alleen maar rekenen en taal. We hebben even tijd voor een muzikaal intermezzootje. Die muzikale keus is Save the Last Dance for Me van de Drifters. Ja. Waarom? Ja, daar kon ze heerlijk op schuifelen. Ja, en er wordt altijd de vraag gesteld, wij dan naar huis bracht. Ja, ik vond dat gewoon fijn. Okay. Maar we kosten niet zoveel uitgaan, want we moesten van Trepegoed, moesten we dan met de bus naar Heerde. En ja, de laatste bus ging geloof ik om 12 uur of zo terug. En dan, daar gingen we dus wel eens dansen. Een enkele keer. In de Moorhoek. Ja. Save the Last Dance for Me, dat gaat het. You can dance, every dance with the guy who gives you the eye, let him hold you tight. You can smile, every smile for the man who held your hand neath the pale moonlight.
But don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Verhan had eigenlijk alleen nog maar over serieuze dingen gehad, maar daar had ze ook weten te leven. Hè? Ja. Bijvoorbeeld vastelovend had ze hem heel erg goed gehad zitten. Gebroken en Triebek. Ja. Gebroken heb ik altijd met de optocht metgelopen. En ons de kloe van de optocht gehaald. Als einzelganger of in een groepje? Nee, altijd met of tweetal, of met drietal, of met viertal. Dus altijd in een klein groepje, of ik heb eigenlijk nooit alleen gelopen. En in Triebek ben ze ook official geweest, hè? Ja, in Triebek, ik word toen nog niet in Triebek in de carnavalsvereniging. Ben ik nog in bijna, dus 55 jaar nu, over 2 jaar. Maar ik ging altijd naar een zitting bijvoorbeeld van het CCA in Hoensbroek met Annemarie. En ik liep altijd de optocht met. En dinsdagsmiddags maar vast de prik, dan ging ik naar Verenkoba. Dat waren een soort tekenzingen, hè? Ja, een soort tekenzingen met Ivo Rosbeek en met Paul van Loo. En ja, kent zijn namen wel, hè? Ja. Vastelovend, maar ook kunstliefhebber, veel naar musea geweest. Ja, de musea in Nederland, die ken ik wel ongeveer allemaal. En wat wordt in de smaak? Klassieke kunst of moderne kunst of bepaalde stijlen? Of, nee, ik was overal in geïnteresseerd. Omnivoor. Ja, omnivoor, ik hoorde alles. Ja. Hetzelfde geldt voor de muziek. Ja. Ik ga heel veel nog nu naar klassieke muziek. De toporkesten die hier in de Schouwburg komen, die bezoek ik allemaal. En veel Zuid. Ja. En eens af en toe met die zoon een concertje. Van pop en rock. Dat was vroeger. Nu niet meer. Wie 13, 14 was, toen kostte nog niet anders. Ja, ik wel eens met. Toen waren vroeger dat er papa met nam, nu is dat andersom. Ja. Dan had ze ook nog een reputatie opgebouwd als reiziger, toerist. Maar wel in bijvoorbeeld ook reizen gaan zelf uitzoeken en zo gaat en lui dan op sleeptouw neemt en... Ja, op sleeptouw nemen, ja. Ik heb wel eens vrij en zo metgenomen. Maar we gingen... vanavond dat we getrouwd zijn, zijn we altijd met de tent gegaan. Over een jaarplaats in Luxemburg. Heider Grond. En daar gingen we dan gewoon de hele grote vakantie bijvoorbeeld heen. Met de jongens. De jongens speelden in de zuur. En we zaten naar ze te kijken. Of we gingen veel wandelen. En na de hand heeft zich dat eigenlijk toegespitst op Oostenrijk en Frankrijk. En dan zelf dingen uitzoeken en uitstippelen. Altijd alles zelf uitzoeken, uitstippelen. En dat was nog niet zo gemakkelijk met internet of zo? Dat was nee, in het begin helemaal niet. Nee. Na de hand wordt het allemaal veel gemakkelijker. En ik heb een keer een fijn reis. Hebben we ook zelf uitgestippeld, maar dat was met een zwager en met een zus van mijn vrouw. Dan zijn we naar Zuid-Afrika en daar hebben we toen ook 3 weken rondgetrokken, hebben we alles zelf geregeld. Slaapplaatsen, alles. Oké. En dat was erg de moeite waard. Okay. Frans is nu al weer toch best wel een tijd witman. Dat valt niet met. 4 jaar. Ja, dat valt niet met. Ja, nee, dat valt niet met. Dat is een hele zware geweest. En nog wel. Maar we hebben onder elkaar afgesproken, de laatste dag van Annemarie, dat mijn leven doorging. En dat heb ik nu altijd voorgenomen en die zwaar het ook vaker wordt. Ik heb geprobeerd om mijn leven weer gewoon gans op te pakken. En ik kan goed tegen alleen zijn.
En ja, het leven gaat toch nu weer. Bravo. Ja, en ik voel me toch echt... ja, ik denk natuurlijk veel aan hem. Maar ook dat gaat goed, laat ik het zo zeggen. Ja. Frans, fijn dat ze met me gaan willen kallen. Dankjewel, ook namens jullie heen. Ja, Verstoe het aan op het adie en vervolgens nog een stichtelijke boodschap voor de lui heen. Ja, eerst voorzichtig. Nee, eerst de stichtelijke boodschap. Eerst, ja. Ja, leef nu. Verstoort u ongereden. Het leven kan toch zo schoon zijn. Ik ben het helemaal met je eens. Ja? Zondag. Gezondheid, Frits. Vergeet hè. Oh. Angerkier bij Moelen met Pelt. Ja, nou, ik zie nog de dag dat het begon. Hè. Dus hij wordt beëdigd en hij krijgt de keten om en dan komt de receptie. En iedereen feliciteert hem, ik sta ernaast. Je wil niet weten hoeveel mensen mij een handje gaven en zeiden van zo, nou bent u hem kwijt.